de voederbox. Kun je toch kun je nou ook zo dat je het dichtbij kan halen? Hoe deed je dat? Ja, kom je aan zeggen. Dus je hebt bijvoorbeeld een. Heb je dat wel eens gezien? Ja. Dan druk je postcode in. Ja. Je adres. En dan kan je gewoon dus het dichtbij halen. Ja. Dan zie je dan ook wat gebeurt natuurlijk daar. Of is dat Nee. is gewoon eenmalig is dat opgenomen? Ja, dat is even alles opgenomen.